Где мы обычно стоим на парковке? Да. Там группа граждан. 390, сейчас выйдем. Да. 390. Куда? Nou, goedenavond allemaal. In Rusland, in Moskou nota bene, zijn protesten, dat zijn dus dappere mensen. En die protesteren tegen de inval van Rusland in Oekraïne. Nou, er zijn er al een aantal opgepakt, sommige hardhandig. Deze werkt niet mee, die wordt getild. Anderen lopen gewoon mee en dan gaat het rustig. Het wordt uitgezonden door RT, geloof ik. En ja, het is in Rusland. Het is in Rusland. Dus wel ja, dapper van die mensen. Of het zijn mensen uit Oekraïne die daar wonen. Dat kan natuurlijk ook nog. Dat ze denken, nou ja, we worden toch wel opgepakt. Dan maar protesterend opgepakt worden. Dat zou ook nog kunnen. Het kunnen ook mensen zijn die zich jeugdig voelen en die daar illegaal op de stoep aan het skateboarden waren. En niet wilden stoppen. En nou ja, na 3 waarschuwingen niet stoppen met skateboarden. Skateboard ingepikt en meekomen. Hier begint het inmiddels te onweren. Kanaal Kreta, ja, we kregen hem tegelijk. En vanavond Erik, zei ik dat al? Kreta in ieder geval. Nee, oh nee, dat is een oude chat. Die staat er ook nog onder. Die is van 1730, 33. Nou, ze gaan nu even stilstaan voor de foto. Denken, ja, we komen toch in de krant. Even stilstaan. En dan gaan ze weer verder. De protestmensen zijn ook in het zwart gekleed. Misschien in de hoop dat de politie ze dan niet vindt als ze met z'n allen eromheen vlokken. Zwermen. De mondkapjes zijn kennelijk nog verplicht. Eentje heeft nog zijn brommerhelm op. Twee kwamen op de brommer. Oh, een aantal kwamen op de brommer. Nou, wel lekker warm natuurlijk. Dus even die helm ophouden. Straks op de brommer naar huis als dit voorbij is. Het is net als in Frankrijk wit met blauw. Die politieauto's. Zouden ze zo kunnen exporteren. Ik ben heel benieuwd wat voor merk het is. Het lijkt wel Ford. Het lijkt een ovaaltje op de voorkant. Maar het kan natuurlijk ook een of ander Russisch merk zijn. Ja, wie? Ja, Jan van Goor, er zijn er al heel wat opgepakt. Ik kon niet gelijk inschakelen. Je moet eerst studio opstarten en dan 4 keer voor allerlei platformen titels en omschrijvingen doen. Keysleutels, streamkeys bedoel ik, stroomsleutels kopiëren, plakken. Live gaan klikken, nog wat andere dingen. Nou, dan ben je live. Dan zie je dit. Maar gewoon, ja, juist ook misschien wel omdat het een kleine demonstratie is, zijn ze wel dappere mensen. Of ze nou uit de Oekraïne komen of niet. In Rusland protesteren tegen een Russische inval in Oekraïne. Weer een petje af. Eens kijken of Tivop vandaag heeft gepakt. Tivop op Facebook. Ja, ook. Werkt ook, zeg. Gedeeld door iemand gedeeld. En ik kan niet zien wie. Dat is apart.
Sommige berichten worden niet weergegeven vanwege privacy-instellingen. Ik wist niet eens dat het kon. Iemand deelt live en actief op, maar ik kan niet zien wie. Nou, Facebook wel rariteiten sinds een dag of 2 af en aan. Dat kan het ook nog zijn. Even kijken wat er in Frankrijk gebeurt. Er komt ook ineens een live van binnen. Nou, die is alweer weg. Staat hij er wel helemaal in, het adres? Ja. Dus die was heel kort online. En het is een beetje een raar protest in die zin. Dat, misschien staan deze mensen te kijken of zo. Er waren er net dus wel wat meer. En sommigen renden ook snel weg toen de politie eraan kwam. Dus ja, het lijkt me dat dit allemaal mensen zijn die gewoon staan te kijken. Ze hebben geen borden of vlaggen of dat soort dingen. Zullen we ook wel undercover agenten tussen de mensen doorlopen om te kijken wie zich anders gedraagt en qua taal misschien, accent of zo. Mogelijk komen er ook weer aanslagen in Rusland. Dat schijnt in het verleden ook te zijn gebeurd. Zelfs iets met een dodelijk gas in een bioscoop of een theater. Dus ook dat is niet uit te sluiten. Hè? Rusland is ook een smeltpot. Er wonen ook meerdere nationaliteiten. Kom maar even echo. Nou, waarschijnlijk ook wat zakkenrollers bezig. Vanuit het negatief oogpunt hebben die een goede avond. En weer even echo. Zo stil. Goedenavond, Dini VBS. Welkom op Invadelen. Kijken dus naar voor de nieuwe mensen die binnenkomen. Ik heb Tom Hendricks even uitgenodigd. Moskou. Mensen in Moskou. Misschien zijn het Oekraïners van afkomst, dat weten we niet. Maar mensen in Moskou die dus protesteren tegen de inval van Rusland in Oekraïne. Maar de meeste zijn kennelijk al opgepakt. Het lijkt erop dat de rest staat te kijken. OPEC. Is dat OPEC of niet? Nee, OPEC is wat anders, dat is olie. Je hebt van die internationale observeerders, maar het klinkt als OPEC, maar dat is het niet natuurlijk. OPEC zou eens kunnen kijken of er illegaal olie wordt verhandeld. Laten we hopen dat het daar niet toe komt. Oh, dat lees ik even later, Jo. Dan wil ik even geconcentreerd lezen. Ik dacht misschien een tip of zoiets. Ik weet niet wat dat is, maar heel verhaal zag ik. Veel tekst. Zag ik maar lekker door. Wat bedoel je, Nel? Zag je er een met een fles of zo? Want ik moet af en toe ook op een andere tabblad kijken qua chats en dergelijke. Donna, ook welkom terug. Jo, welkom terug. Erik, welkom terug. Nou, op Facebook hebben ze ook melding gehad hier en daar, de mensen. Mireille, welkom terug. Nogmaals voor de mensen die het niet meekregen. Het staat wel trouwens in de omschrijving, maar die is niet altijd zichtbaar als je meteen fullscreen krijgt op de telefoon. Dit is in Moskou, in Rusland. Er hebben mensen geprotesteerd. Ze lijken nu allemaal opgepakt te zijn inmiddels. Of ontkomen. Want sommigen renden weg. Tegen de inval in Oekraïne. Dus dat is wel dapper.
Misschien zijn het mensen uit Oekraïne die denken, ja, we worden toch wel opgepakt, dus dan maar protesteren. Geen idee. Zoals vaker wordt er gewoon niks verteld. Dus wat we nu zien, misschien gaan al deze mensen wel een ijsje halen. Ja, het is maar min 20, dat is voor hun natuurlijk warm. Krijg trek en ijs. Daar snappen we alles van. De politie had allemaal nog mondkapjes op. Dus kennelijk moet dat nog in Rusland. De meeste voorbijgangers, nou die dan weer wel. Iets meer niet dan wel. Maar er zijn ook nog wel aardig wat hier weer. 50-50. Oh nee, hij ook. Hij had er ook een op. Dus sommigen hebben hem op, anderen niet. Buiten. Tineke Jessie ook wel. Welkom terug. Gefeliciteerd trouwens. Nee, dat is een andere Tineke. Sorry. Ik weet niet of ik jou moet feliciteren. Ik denk het niet. Sorry. Lijkt er heel erg op qua naam. Scheld maar een letter. Nou, dit is in Rusland. Er was net een protest. Die zijn al opgepakt, sommigen weggerend. Dus in Rusland een protest tegen de inval van Rusland in Oekraïne. En ja, ik vind het wel dapper. Het is niet bekend of het Russen waren of Oekraïne mensen. Hier aan de linkerkant staat nog wat politie. In ja, waarschijnlijk speciale eenheid. Grijs camouflagepakken. Zijn moeder is even een hapje komen brengen, een snackje. Nou, hij heeft een soort modieuze camouflage aan. Geel hesje, verdwaald geel hesje, die verkeerde afslag in Parijs. Nou, voor je het weet zit je in Moskou. Ik zal wel denken, raar Frans sprekers hier. Welke provincie is dat? Verstaat deze Fransen niet goed? Hey, Tineke, ja, dat is mooi, maar als je het had geweest, maar het is mijn fout, ik vergiste me inderdaad. Het gaat niet om een verjaardag, maar sowieso gefeliciteerd, alvast, dan. Wokkies? Wat zijn wokkies? Wokies, ja. Ja, die zullen er ook lopen. Woekies, door de jas misschien, een woekie. Nou, ik ben benieuwd. Kijk, hier heb je die speciale politie-eenheden. Kunnen heel hard rennen, zagen we net. Ondanks de bepakking. Veel trainen waarschijnlijk. Die worden in een klein buurtbusje geduwd. Daar hebben ze even snel een sirene op geschroefd. Batterijen natuurlijk. Een blauw plakband op de zijkant. Een paar witte lettertjes erop. Klaar, net politie. Oh, oeh. Die viel niet lekker qua enkel. Nou, mag zijn bril ook nog pakken. Had ik niet verwacht. Of wat het ook is. Een aantal dingetjes. Nou, dat is waarschijnlijk iemand met de goede perskaart dat die zo dichtbij mag. Kijk, die is ook op de brommer naar zijn werk gekomen. Brommerhelm nog bij zich. Ik denk dat als ik hem in de bus leg, dan jat de collega aan weer, dus dat doe ik niet. Christian Lucas, bedankt voor de link. Als je er nou iets bij zet, kort, wat het is en of het live is, en als het niet live is, hoe oud, dan is de kans groot dat het in de live komt. Even kijken, er zijn ook updates, even checken. Mobilisation. Oh ja, maar het is Frans woord, mobiliseren. Dat zien we vaker bij protesten. En het is oud beeld. Zie je, overdag.
Het kan gelijk weer, hè? Oké, dat is die update. Nou, het is een vrij stille live zo, hè? Ze zeggen niks. Filmen, niet praten. Kijk, daar komt een klein wannabe-agentje. Zie je, die wendt vast aan zijn masker. Maar hij mag geen zwart op, dat is tegen de wet in Moskou. Moet blauw zijn, dat een soort les, hè, dat er een witte L achterop. Dus blauwe skimaskers met een witte L achterop, dat is iemand die wil bij de oproerpolitie. Hij wilde eigenlijk even kijken, maar ja, hij moest nodig plassen. Dat zag je in zijn loopje. Nou, die meneer die stelt vragen over die brommerhelm. Van zit die lekker? We hebben gekocht. Nou, daar bij die winkel aan de overkant. Ja, is echt goedkoop hoor. Ik raad hem wel aan. Kijk, bedankt. Ja, doei. Moet Jansen, ook welkom terug. Wat is clueless, Erik? Ik zit nu weer op Twitch. Even teruglezen. Ja, dat zei ik net, Nelly. Dat is ook wat. Doedoes Woekies. Ja, gele hesjes, zei ik ook al net. Oh, daar reageer je misschien op dan. Dat kan natuurlijk. Ja, wat ik net eerder vertelde van de nieuwe binnenkomers. Er zijn net wat mensen opgepakt. En ik zei al, ja, misschien gewoon illegaal skateboarden op de stoep. Dus skateboard inleveren en meekomen. Drukke stoep zoals je ziet, best link. En dan riepen ze kroekine. Dat is dan weer Russisch voor op zijn zijwieltjes. Een bochie op 2 wielen. Verstonden ze natuurlijk Oekraïne. Ja, voor je het weet zit je in een politiebus. En een skateboardarmen. Ze hebben Stille Willy weer ingehuurd vandaag voor de camera. Die staat bekend om zijn stille verslagen. Hij laat echt de beelden spreken. Kijk, weer een verdwaald geel hesje. Die kwam uit Toulouse, die ging ergens rechts waar die links moest. Er zijn best wel mensen met gele hesjes, waar is dat dan voor? Pers. Oh, de pers draagt gele hesjes daar. Wat staat daarop? Frekka? Maar hij loopt wel met de camera. Ik denk dat die gele hesjes daar, dat de pers is. Preska, ja, perskaart. Maar dan de R en de D eraf en dan heb je Preska en dat is dan weer Russisch voor journalist of zo. Oké, 2 updates, gelijk even checken. You never know. Een opmerking bij de status. Ik ga even kijken, Astrid. Nou, je hoort het rumoer op straat in Moskou, is een apart rumoer. Ik denk dat die gedempt wordt, die microfoon, want die bus hoor je ook niet echt. Kan een elektrische zijn trouwens. René Riemann, ook welkom terug. Sonja Niemeyer, welkom. Nee, Meijer, ook welkom terug. Komen jullie doen dan? Nee hoor, welkom. Dus ja, het zijn wat saaie belden, gelukkig, ook maar, ergens. Hoewel er net wel veel mensen zijn opgepakt. Ging razendsnel. Astrid zegt, dan maar liever Crocs. Ik weet niet, ja, die zal wel sneeuwschoenen hebben gezien of zo. Een tijdje terug alweer, een paar minuten.
Nou, je ziet het, hè, ze hebben geen voetpad nodig. Heilig uniform. Iedereen remt meteen. Stonden ook in Den Haag. Wie stonden in Den Haag? René? Welkom terug, Dagres. Welkom, Peace Powers. Nou, die hebben fietspadwacht. Zie je, die houdt het fietspad veilig. Oh, nog een protest, denk ik. Klinkt niet als hup, Rusland, hup. Het klinkt meer als Rusland nokken, Rusland nokken. Ja, weten doe ik het niet. Ik ben geen... ja, Russisch heet het gewoon. Geen Russisch kenner. Nou, die hebben iemand op het oog. Zie je, die wijken in één keer af naar links. Wie is de Sjaak? Ah, nee. Nou, ze zoeken wel iemand, zo te zien. Het is een apart loopje wat ze hebben. Nou, als dat tabak is, dan hebben ze gewoon een omgekeerde B met een hoekje eraan. Oh, we gaan nu de ondergronds in. Nou, even de Russische metro bekijken. Wat zien we? Grijze trappen, grijze leuningen. Een soort teelbuis aan de muur. Zal wel LED's zijn inmiddels. Nou, dat was het alweer. Nou, was de metro. Hebben we niet echt diepgaand onderzoek kunnen doen. Maar wel de bovenkant van de trap gezien. En het hekje. En de verlichting. De entree. Nou, toch wat gezien. Ja, denkt ook Paula. Welkom terug. Oh, je bedoelt René. Je bedoelt 2 agenten die stonden ook in Den Haag. Ja. Ja, dat zijn van die internationale. Hè. Volgende week zijn ze in Duitsland. Hé, een driepootje. Tripod. Die zie je niet vaak meer. Meestal filmen ze met een telefoon. Dus dit is nou nu best een heftige camera. Nou, die gele hesjes voor nieuwe binnenkomers, dat is geen gele hesjes, dat is de pers in Moskou. Dat is geen grap, dat is echt zo. Nou, die hebben hun brommerhelm niet afgedaan, het is lekker warm. Best koude stad Moskou. Het zit ook in het woord, hè, kou. Moskou. Mos is inmiddels weg, van de kou. Dus die houden hun brommerhelmpjes op. Hey, er is wat aan de overkant. Hup, rennen. Wat is er aan de hand? Wat gebeurt er? Wat is er gaande? Tumult. Deze moeten hier blijven. Staan goed onder apport. Weer die tabakzaak, weer de metro. Gaat die naar binnen of niet? Nee. Metrofobie. Geen idee of het een echt woord is, maar klinkt wel echt. Paula van de Bijenvaten, ook welkom terug.
Ik zal eens even kijken op Facebook of er nog getypt wordt. Jawel. Jawel. Een razzia. Nee, het was buiten protest en de politie kwam. Hollen rennen, vliegen, tikkertje. Een paar opgepakt. Onbekend of het Russen waren of mensen uit de Oekraïne. Zo. Dat is nogal wat, Natasja van de Put. Om 1800 uur. 40 minuten geleden. Nou, ik denk dat ze geluk hebben dat ze dan nog wegkwamen. Ja, of misschien uit de andere kant van... uit Kiev. Ja, dus ja, uit Oekraïne. Meestal is het zo, hè, als dit soort beelden als die live komen. Als er eentje live gaat, dan gaan er nog 5 live. Maar dat is dit keer niet. Dankjewel Marian Boom en anderen. Delen, like, volgen. En wat ook vandaag heel veel is ingestuurd, meer dan 10 keer. Dat was een webcam bij een beeld op een hele hoge sokkel, ook in Kiev. Hier is ook wat tumult. Misschien tegenprotest. De politie die staat gewoon maar een beetje tussen talantenfanten. Ik zal even kijken, Geri. Ik heb geen PB van jou binnen, maar je bent niet de eerste. Op Fluister, op Twitch kreeg ik ook niks binnen. Dus Geri Blauw, ik heb van jou, als er al een PB is, ja die zal er wel zijn, maar die heb ik nog niet binnen. Kun je het ook in de chat typen? Dan hou ik hem heel even open nog. Ik weet dat het even duurt voor je dit hoort. Als jij dit hoort, dan heb ik het 30 seconden geleden of meer gezegd. Ik moet even geduld hebben in de chat. Oh wacht, nu komt er wat binnen op Messenger. Ja. Ja, dat is copyright, maar ik kan wel een videoquote doen. Ik zal even kijken of het wat is en wat het is. Zo, dat is een grote vlag. Dan komt er wat voor. Tutta Italia. Er staat niet bij welke stad. Maar ook in Italië is een groot protest. Al dan niet door mensen uit de Oekraïne. Ah ja, dat is jammer. Die vlag is nu uit beeld. Die had een gigantische vlag. Ik kan het alleen even kort laten zien als een videoquote. Voor de zekerheid even buiten beeld. Italië. In Napoli is dit. Je hebt ook Voorpoli, maar dit is Napoli. Nou, oh, daar heb je hem. Nee, dat is een andere vlag. Ja, dat is ook een verhaal. In Hongarije, daar is nu een wet tegen dit. Tegen de LBQTAI+ is het, geloof ik. En wat je dus in Rusland ook al had, dat is nu ook in Hongarije. En er is ook bekend geworden dat Orbán al bezig is met het volk masseren om uit de EU te stappen. De oppositie in Hongarije die is best sterk. Die in de peilingen staan die nu gelijk met Orbán qua zetels halen bij verkiezingen. Daar zijn ook protesten. Daar heb ik nog geen beelden van gevonden. Maar ik ken iemand in Hongarije. Die heeft dat daar wel kunnen zien op internet. Hier niet, gek genoeg. Dus in Hongarije zijn ook protesten. Maar dat is dan weer EU gerelateerd. En gerelateerd aan de LBTQAI+ gemeenschap. Dus ook in Hongarije is het onrustig. En er wordt dus aan gewerkt om de mensen te masseren vanuit de EU. Maar of ze dat voor de verkiezingen in gaan zetten, dat is nog niet bekend. Het zijn voor nu proefballonnetjes.
Of eigenlijk dat niet eens, ze noemen het gewoon terloops. Ze denken hardop. Het is nog niet een wetsvoorstel of zo. Ja, dankjewel Geri, die heb ik. Hebben we net gezien. Ja, je had hem ervoor gestuurd natuurlijk. Nou, weer zo'n omgebouwd campertje. De politie ligt er erop klaar. RT lijkt ook een update te hebben. Russia Today is het geloof ik. Even kijken wat die te... Weer. Wat is er met... Wat is dit een magische webcam? Kijk. Hele dag. Hele dag krijg ik er links van. Dit is geen link die je kreeg. Dit staat gewoon bij RT Nieuws. De Russische RT Nieuws. En die zit ook al die sokkel uit te zenden. Die kaarsenstandaard. Dat beeldje erop. Heel apart. Dat vinden mensen mooi, denk ik. Ik heb de ding nou wel gezien. Oké, er komt ook een gesprekje, een messenger binnen, ook even checken. Oude beelden, denk ik. Explosie. Daglicht. Ik denk dat dit die aanval op het vliegveld was. Door die helikopterzwerm. En het is geen atoombom. Je ziet een hele hoop... hij kwam dus van links, die inslag. Want scherven gaan recht naar voren in een boogje. Na inslag. En dat is geen paddenstoel. Dus wie hiervan geschrokken is, niet schrikken. Een heftige bom heeft ook die vorm. Maar je ziet hoe langzaam het gaat. En aan de vogels kun je zien dat het geen vertraagde opname is. Dus het is meer een concussie-explosie dan een echte... Ja, het is natuurlijk wel een heftige explosie. Maar waarschijnlijk vrij diep, een bunker of zo bijvoorbeeld. En heel veel van de kracht is opzij gegaan. En dan gaat het door de hitte ook omhoog. Maar je ziet hoe langzaam het gaat. Weer dat ding. Ga weg met dat ding. Oké, 3 updates. Trudeau. Alweer, weer emergency. Even kijken. Oh, ingetrokken. Ja, dat had ik eerder gelezen vandaag. Er zit ook een link bij, die gaan we ook even checken. Er wordt hier toch niks gezegd. Er zijn stand-by mensen op te pakken, zo te zien. Canada End Emergency Declaration. Ah, dat zien jullie ook. Ja, wacht even. Van dat protest. Kijk. Canada heeft een 9 dagen durende... Oh, wat gebeurt daar? Ja, er worden er weer een paar meegenomen. Kijk maar naar het holletje. Ja, holletje qua rennen holletje. Ja, ze hebben er 1. 2. 1, 2. Hoe hebben ze er? 3. Hier ook nog 1. Dat is 2. Ja, volgens mij, ja, daar ging de derde. Even kijken hoor, even terug hier naartoe. Dus die 9-daagse emergency, die noodverklaring, declaration. Die is gemaakt tijdens dat konvooi in Ottawa. Die is gestopt. Ja, dat is logisch, want ze zijn er niet meer. Ja, nou, ze hebben dus iets ingetrokken. Nou, joehoe, want het is ook niet meer nodig. Mensen zijn weg. Wel slim, hè, hoe regeringen dat doen. Die doen iets wat volledig logisch is, omdat het anders nutteloos is. En dan sta je ook voor paal. En dan zeggen ze, ja, we hebben het ingetrokken. Ja, het hele protest is al 2 dagen weg. Made Square in Kiev live. Weer. Huh? Zit geen link bij.
Maiden Square in Kiev Live had je al gehad. Geen idee. Ik weet niet wat het is. Als dat die kandelaar is met het beeld, dan heb ik hem al vandaag al te vaak gezien. Ik snap het nut ook niet daarvan. Waarom ze dat steeds in beeld brengen, bedoel ik. Dat is hetzelfde als er is een gijzeling op de Dam. Kom, laat ik die webcam, die helemaal niet naar de Apple Store kijkt, 20 keer per dag in beeld gaan brengen. Ja, zo komt het op me over. Ik vind het een beetje apart beeldkeuze. Live interview, ook even checken. Je gaat niet openen, dat is ook apart. Nu wel. Kijk, terwijl ze in Moskou mensen oppakken. This is Michael Gano with Insight to Israel. And it was, no matter where I go, I know one thing for sure. It was another beautiful day in the Jewish state. And why? Because no matter what the wicked government of the Jewish state does, no matter what happens, there are two things I know for sure. Number one, there are 2 million plus Jews fighting for their freedom right now in God's land. And number two, because it is God's land. So that's why there'll always be another beautiful day in the Jewish state. Now I'm in the capital. In 1 hour, we're going live with America's Web Radio, live video, to bring you an update. A lot of you have been watching our videos, follow us. You're staying in touch. Watch our videos, share our videos, folks. Okay? I'm headed home, but I wanted to show you a little bit. You know, there is a sacrifice that journalists like myself, independent journalists, there is a sacrifice that we joyfully make. So it's not a sacrifice that we joyfully make in order to bring you the truth and to bring you the voice of people on the ground. And you know what? I've just been, you know, I worked in politics and I did it not because I wanted anything from it except for the fact that I was a patriot and am a patriot of the United States Constitution. The people on the Facebook page, we're going to have a live happening. And I want to say, really, thank you, everyone. I love you guys. Watch America's Web Radio. Go to the Facebook page. We're going to have a live video on there. And I need to put the link. You can also look on the website, the America's Web Radio website. Take the time to do it. Take the initiative. Ja, die link die staat er nog niet. Maar hij gaat dus over 1 uur live. Alleen dat zei hij 3 kwartier geleden, dus dat duurt nog even. Nou, dat zien we dan wel weer. Als er überhaupt de melding komt. Het kan ook zijn dat die uren later komt of morgen. Getypt, zegt Mike Rivers. Ik weet niet wat je hebt getypt. Local team, die hebben we. Oh ja, dat is oud. Tenminste, oud, die ken ik. Ja, live in Rusland inderdaad. Moskou. Parlement. Met Boris, half uurtje. Ja, als het over dit gaat, wil ik wel heel even horen. Ik ben benieuwd. De dagelijkse zaken gaan in Engeland ook gewoon door natuurlijk. Must remember same effect as is required for that immediate action. We'll be bringing it forward on Monday, Mr. Speaker, and we want to have, I'm grateful for the support of the opposition, we want immediately to start cracking down on these individuals. Nou, we hebben gemist welke individuals. The whole House will welcome the enhanced package of sanctions at the... Welke individuals hebben we niet gehoord? Maar ik denk dat het gaat over die Russische oligarchen die in Engeland vastgoed en zo hebben. Issues of ownership, of property Ja. and of shareholdings and of the future participation of Russian clubs in international matches. Oké, nou dat is niet zo interessant. He's right. My right honourable friend is completely right. The Russians attach a great deal of sentimental importance to Een hele nieuwe, and een nieuwe vorm van sancties. Dan doe je dat de spoils of war. Maar dan heb jij het geld van die oligarchen. Ze zeggen dat ze het bevriezen, maar
Meestal hebben die vrieskisten strijkstokken en er blijven wat achter hangen en zo. En ze moeten het zelf weten, hè. Ik bedoel, het is Engeland. Dus doe maar. JJ86J, ook welkom. Terug, zo te zien ook, nog een keer. Nou, de plein is de hele tijd in beeld. Ik weet niet meer hoe mensen vinden het mooi. Ik heb die link vandaag, dat zeg ik net al, nou nu misschien wel 20 keer. Nou overdrijf ik niet. Vanmiddag had ik hem al meer dan 10 keer in een hele korte tijd. En, ja, een webcam in Kiev richting dat plein, dat beeld op die hoge kandelaar. Op die hoge socket, noem je zo'n ding? Sokkel. En dit is Rusland, Moskou. Er zijn mensen opgepakt, protesteren over de inval in Oekraïne door Rusland. Dus misschien zijn het mensen uit Oekraïne, misschien zijn het Russen die dapper zijn. Peter Jan, welkom terug. Ja, dat zei ik ook, Nel. Livecam op de dam. Dam wou ik zeggen, op de dam. Fluisteren had ook gekund. Die zal ik gelijk even checken. Nee. Heb ik iets op Facebook gehad? Ja, genoeg, maar... Die ken ik allemaal. Meldingen bedoel ik. Daar dan... Nee, ken ik ook allemaal. Ik zal even op fluisteren even wat typen. Aan, wie was het? Peace Powers. Dan kun je een fluister sturen met de link. Eén, 2, 3. Enter. Je kan vanaf dit moment een fluister sturen. Oh. Will resume shortly. Nou ja, dat is Engels voor het vertaalde we zijn uit de lucht. Want hierna komen ze zelden of nooit nog online. Ja, tegen later, maar niet binnen een minuut. Kijken of er nog wat interessant was opgeslagen. Ja, wat had ik ook weer opgeslagen? Oh, hij krijgt weer een dood vogeltje. Dat is ook nieuw van Facebook. Sinds 2 dagen. Miran Vanity, ook welkom terug. Nou ja, ik ga hem gewoon nog een keer laden. Kan niet anders. Soms pakt hij, ja, dat bedoel ik. Tweede keer pakt hij wel. Nou, die spokesman van Defense, spokesperson, die hebben we al gehad. Air Raid gehoord. Hoe heet hij gezien? Poetin gezien. Nou, de rest is oud inmiddels. Kijken of ik live wat kan vinden in het wild, zeg maar. Rupply 2. Nog een keer Rupply. Dan krijgen we dat. Die hadden we al gezien. Net. Hier. Live. Ja, hetzelfde. RT nog even checken. Weer het plein. Ongelooflijk. Ze zijn dol op het plein daar. Die sokkel. Ctrl 0. Nou, dat was hem. Dan weer even terug naar de chats. Oh, updateje. Ja, nou begint Twitch ook al gek te doen. Eerst Facebook, nu Twitch. Ik zal het laten zien, want er staat toch niks in. Even kijken, hoe is het nou in beeld? Ja, nu wel.
Ik heb dus 1 keer naar Peace Powers heb ik wat gestuurd. Maar hij staat er 2 keer. En deze staat er ook nu 2 keer. Dat is precies hetzelfde. Henny ook? Nee, Henny niet. Toen ging het nog goed. Dus dat is ook nieuw. Dat is sinds vandaag. Maar dat kan ook weer vanzelf overgaan. Ik kon eerst niet inloggen op Facebook. Ik zou gehackt zijn. En later kon ik zo meer inloggen. Geen link gehad van Peace Powers. Althans, niet zeg maar dan. Ik ga even wat erbij zoeken, momentje. Deze moet ik dan hebben. Open een nieuw tabblad, waar is die? Die. Dus is het zo'n stil geruis uit die laptop. We gaan gewoon even heel zachtjes lekkere muziek opzetten, terwijl we wachten op een update. Want als ik nu offline ga, dan zijn er hup, vloep, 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 5 updates. En dit was wel lekker. Oh ja, dan moet ik hem eerst weer helemaal breed gaan zetten. Dat is een niet zo responsieve layout van Facebook qua handig. Wel onhandig wel, dat is helemaal gelukt. Niet bevat zang, bevat vrouwenstem. En dan blij. Zo, even een beetje muziek erbij. Zachter kan hij niet. Belt weer uitmikken, uit lijnen. Local team is live, nog een keer checken. Dat mag. Hey, de Circus, hoe heet dat ding? Colosseum. Nou, geen idee. Oud gebouw. Webcam. Nee hoor, dat maak ik ervan. Uitbeeld, anders copyright. Dan nieuwe update misschien. Weer even checken. Tekst. Ja. Nou, moet je horen mensen. Oh. Ben ik hem maar kwijt, het zal toch niet. Kijk, denken van wat je wil. Ik kan het ook mis hebben, hè. Dan moet ik die muziek weer zachter zetten. Echt hoor, dat werkt, dus, dat werkt geweldig. Je gaat wat doen, zet het helemaal klaar en dan krijg je updates. Zo werkt het. Laat je niet misleiden. Dit schreef iemand anders, hè. Dat komt niet van mij af, zo, of buiten beeld. Laat je niet misleiden. Net Luhansk, Donbass, aan de lijn gaat, familie. Dramatisch, schrijnend, machteloos. Oekraïne is al 2 dagen zijn eigen bevolking aan het bombarderen met behulp van de EU en de US. Nee maar, wat een boel. De Russen doen niets. Nee, EU en US lokken dus verder een conflict uit. Hopelijk blijft Rusland kalm, een schande voor de mensheid. Nu evacuaties, vrouwen, kinderen, mannen, blablabla, leeftijden, niets wat lijkt. Eerste maal in mijn leven ik dit van de eerste lijn meemaak, weliswaar op afstand, verschrikkelijk. Ja, die leugen van onze media te moeten horen. Ja. Nou ja, is het waar of niet? Je mag het zelf beslissen. We kunnen het niet nagaan. Dan hebben ze ook heel goed die 2 Russische zenders nagebootst. En medewerking van Facebook. En YouTube. En D-Live. Ja, zitten ze op D-Live? Dacht het wel. Even checken wat er bij Rogier is gepost.
Freedom Convoy USA. Even kijken. Checken wat er bij Rogier is gepost. Roger Hop. Ja, Freedom. Well, actually, Olaf can take the floor because I haven't been really paying attention at the U.S. You know, I saw what's happening in Canada, or what happened, and then I caught my eye on Ukraine. Yep. There's much going on over there. So, Olaf, what did you see? I saw beautiful gatherings and parkings in California, and the driving through the United States. There was a great convoy ahead to Washington, D.C. So I hope they can go with so many truckers as I saw hopeful reporting with so many truckers on a square. I'm not sure if was in Canada or in other state, but yeah, I hope everything went okay through the journey to Washington D.C. Well, yeah, to add some information on it, it will take a few days before they will arrive in Washington, D.C. Now they were ended the first trip at Kingston, Arizona. So when they started, we need to know that there are at least 3 parking spots, let's call it that, where they gathered. So we see one of them here, and then on more places people were gathering. And what I saw from the moment that they started to drive, how many people, like it was the Tour de France. We know that in Europe, in the Tour de France, here and there, people are beside the road to support, Cheer on. to cheer on the participants. And this was the same, man. And then the distance, it's incredible that they were driving for miles. And I know the roads in America, like you see nothing, no houses, only road and nature. And then you see at once a lot of people with American flags cheering up the convoy. That is incredibly amazing, but also telling us how big it is and how many people actually support freedom. And why would you be against freedom? You know, so it really relieved my heart. And also when we look here on screen, the beautiful images of people peacefully gathering. And I hope it will be as much love as we saw in Canada. And of course, we saw in previous protests in Europe, which mainly escalate due to Romeos and undercover police or groups that are paid by the government to create havoc and riots. We see that these are all like we see in Brussels, for example, but Or in Paris. yes, or Paris, indeed. Paris. So we need to focus on the group which is responsible for all the peace, love, caring, and sharing, because that's not the same group as the group that's creating riots, for sure. So my first impression is that, yeah, the Americans, they are going to make it big. So let's go to a song, because they already have a song. So I'm going to share that song, the Convoy song. And that is what I know Americans, when Canada does it, I knew for sure the Americans are going to make it bigger. But this is, so I believe we were able to show this song. I believe he created it to be free for everybody to use. But in case we are going to
show this music in this video is from Paul Brandt. Convoy is the title this time around. William Fries, Louis Davies, licensed to YouTube by Merlin, IDLA Distribution, Names Bronte Records, Solo Music Rights Management, Latin Auto, Autoperf, and 9 organizations for music rights. Merchandise of Paul Brandt TV. So let's make a little bit of a commercial for him as well. Here you see different albums from Paul Brandt. So to Can make you it compare all this to? right. Can you compare this to like what happened in Canada, or is this more different? I don't know. I haven't been Well, following the U.S. every culture has its own way of doing things. So there is a big, thick red line that says it's the same, and that's freedom. So we know that, Europe is, for example, a multilingual piece of geographical location in which, on a very small piece, people speaking Dutch, and when you cross the border, German, another border, they speak French. So food we eat is also different. So in America, they have a different attitude. And for example, they also have a militia group, and they are trained forces, sort of say. So they have a different approach and also different law. But the sprouting of this is all around freedom and love. So it's not what we see in Ukraine now, because Ukraine will be a topic today as well. But for now, we focus first on the peace and the love, and that's the similarity. People willing to gather, freed from fear. There is no threat about something in the air, I'm not going to call it. So yeah, that freedom and to gather with each other. And of course, this is a people's convoy, not only meant for truckers. So you see a lot of cars, caravans, and other vehicles in the convoy. So, and that will make it even more big. Also, the population of the United States of America is larger. So I think when they arrive at Washington, the only thing what could make it for the Americans probably even more gigantic is when Donald Trump says, hello, here I am in Washington. Well, actually, Biden should be there, but, I do not choose between those two of evil, so I will skip the political part. But I could imagine, because, of course, this convoy has the support of Trump, but, the Americans need to unite. So it does not matter if you're Biden or Trump, if you're vaxxed or unvaxxed. It's about to unite. That's what the Canadian showed us. And if this can be possible in the United States of America, then we will see Trump and Biden supporters hug each other. So that is actually what I wish for America to happen. The people need to unite despite of the division of politics, despite of the division by mainstream media, because that's continuously going on. But as we looked at the images so far, it's peaceful and fun. So let's have a listen to this song. Breaker 19, this here's a rubber duck. You got a copy on me, Big Ben? Come on. Yeah,
10-4, Big Pen, for sure. By golly, it's clean clear to Flagtown. Come on. Yeah, it's a big 10-4 there, Big Pen. Yeah, we definitely got the front door. Good buddy, mercy sakes alive. Looks like we got us a convoy. It was the dark of the moon on the 6th of June in a Kenworth pulling logs. Cab over Pete with a reefer on and a Jimmy hauling hogs. We was headed for Bear on I-10 about a mile out of Shaky Town. I says, Big Pen, this here's the rubber duck and I'm about to put the hammer down. 'Cause we got a little convoy rocking through the night. Yeah, we got a little convoy, ain't she a beautiful sight? Come on, join our convoy. Come on, get on our way. Don't roll this fucking convoy. Ja, daar word je wel vrolijk van hem. Yeah. That makes you happy or not? Yes. I'm not going to try to get us banned again. So I will share another screen where we see more bits of that beautiful convoy on its way. These are actually footage of yesterday. We will go to live because they are live as well today. So we will show some footage as well. So first we are going to have a little bit more talk about this convoy, which is on its way to Washington. So what do you think that are the differences, Olaf, between Canada and the United States of America? It's climatical. Canada, it was very bar winter. And you see here in the more south of the continent is, another climate. More nice weather there in California right now. So sort of other side of landscape. You see there is a drive firstly into the desert of Nevada, and then they are going ahead to Washington. So I think the Washington DC will become sort of what we see after 6th of January past year, that they can blockade and that they are sort of also sort of blockades. They cannot go to the White House. They cannot go to the Capitol Hill there in Washington DC, because they are afraid because of what happened. They are very good in framing. The Americans for CNN, the liberal broadcastings, CNN, and the New York Times and the left wing newspapers. So so a lot of framing, a lot of I hope they will make it through the front of the White House, so Joe Biden and Jill Biden can enjoy the truckers in front of them. I hope so, but I think they can't, because Washington DC is also a sort of police state place now. So what I think is the difference with Canada, the only similar is the positivity, the willingness for the willing, and the willingness of the mainstream media, the framing, the what's the convoy, that's the and the people of the power. This is the same like Canada. The spirit is high.
So what I'm they're thinking willing is that to reach. also one thing we need to consider is this convoy they will see coming because it's on its way for probably 3-4 days before they reach a destination. So that's one thing. And when they reach destination, we do not know what the organizers planned to occupy Washington, if they have the same consensus that they say, yeah, we are going to occupy Washington, and will it be for one day or for 1 week or for 3 weeks, or because I know that in Canada it was especially for those mandates. I'm not sure in which way this convoy has spear points to go after. These are our goals, and then we are leaving. So that's something that I'm not yet sure about what their aims are. And then the second thing is they want freedom, right? I mean, that's why the Canadians did it. They yes, want but freedom. in the United States, you have different states with different laws. True. So some states are already free, for example, for mandates, and because their rules are differently from Nevada, Arizona, California, and Texas, and continue. So that's what I'm asking myself. Also, now Biden is in the White House. How will he use it for his? Because goals. when the convoy is coming, how will he use it as a stage for his political ambitions to stay president? Because elections are coming as well. Right, the midterms, November. So it's a very important stage to take. So therefore, I already said, what if Trump showed up? Yes, that would be something I would like to see, because not because I'm a Trump supporter, not because I'm a Biden supporter. I support the people, and I think that with the evil things Trump did, like giving a pardon to criminals, but he didn't give a pardon to Julian Assange. I don't like the guy. And Biden, the psychopath pedophile, as we know, I don't like that guy either. So they are both only taking care for protection of the capitalism and the elite rich. So what I would like to see is that a native person will be president of the United States, and not a brainwashed one, but a true native, and maybe somebody who is more poor. But that is what I would like to change for the United States of America. But Biden is also now in the conflict which Putin started in the Ukraine. So let's have a go there. We leave the images of the beautiful convoy, and I share another screen, and maybe Roger Hobb can talk to us about what happened yesterday. There's a lot to talk about. Many people don't know where Ukraine is. Well, it's above Turkey. That orange piece over there, that's the Crimea. We, as Europe, see it as an annex, right? That Russia took that over, but they had a referendum to join Russia. Now, Luhansk and Donetsk and Mariupol, that over there is one big area named the Donbass, right? And yeah, we're with Donetsk and Luhansk inside it. Yeah, and those are declared as independent states. Yes, like Basque. Yeah. So, and it is internationally recognized.
Azerbaijan recognizes it. So, it is internationally recognized. And right now, you see Russian troops, peacekeeping troops, going into the Donbass. And Ukraine is trying to take that part over. You see, in 2014, there was a coup. They ousted the government that fled to Russia, and they put in extremists, right wing and left wing extremists in the seat of power, So, and the east of Ukraine didn't like that. They were like, nope, we're not going to take part in this, So they asked for autonomy to Ukraine, and Ukraine said, nope, you're still part of Ukraine, And then they went to Russia after the referendum in Crimea, the orange part over there. And Russia said no. So they did make an agreement named the Minsk Accord to stabilize that region over there, But Yes, so Ukraine, you could say it's a separatist region which is our own state, more willingly to be part of Russia than Ukraine. yeah. And Russia says we will protect you and your borders, and then they came in with some helicopters, like I saw the images Olaf provided. Because we are C3T4S, we are not going to show images of war. So it might be children are watching, so we will not show bombings or anything like that. So about this piece that we see now, this map, it's okay, and we can talk about it because we need to keep our focus on peace, and we need to remove fear at any cost. Yes, we do not want people to be fearful or about things that are happening, but we also need to have a little look at reality, because what is this going to do with Europe? Like the Germans, as we look at the pump station, the gas station, in the Netherlands, it's €2.40 for a cubic meter of gas already. Holy smoly. Mm-hmm. And this will only increase the prices at the gas station. And for sure, now we can say that when Russia is turning out the gas or the oil for Germany, well, how much shortage will Germany have so they cannot heat up their houses? Yeah, we have an energy crisis on our hands, And the Donbass is widely known for the pipelines, because Russia was supplying Ukraine of natural gas, and it goes through the Donbass. That's why it's important for both countries, and also for Europe. And what do you think how this will develop also with the sanctions by Europe or by Biden's USA or China? What do you think how this will develop? Will this be only being part of Ukraine, because Putin said some harsh words, do not interfere, but he said, I'm going to demilitarize it, which is telling me there are Dutch soldiers, there are German soldiers, there are UK soldiers, French soldiers, American soldiers. Are you going to demilitarize them as well? Well, it's basically a very
hard position that Russia is in, because NATO is involved in all this. And, as you said, Frankie, we got like Dutch and German and French, Spanish, whatever, people over there, and it's going to be a very complicated thing to demilitarize the whole zone, Yeah, So, yeah. if I'm correct, they also invaded from the north in Belarus, which is actually a different area of the Ukraine. What can you tell us about that? I haven't seen any info on that, but CNN and all those other mainstream media, they're all telling they can attack from Belarus, which is above Ukraine, basically on the Yes. map. Well, there was some military movement that I saw today. With the question, I do not know which news channel it was, but they were asking themselves, is Russia going west? Then when you go westward, you will go reach the country Hungary or Poland, I believe, one of the two. You got like you can you get like Google Maps, Yeah, let's have an overview of the situation on the global scale. That's easy. because you have like Ukraine, and then above Ukraine you have Belarus, and left from Belarus you have like Poland and Lithuania above Poland, and under Poland you have another country, and then Hungary, if I'm correct. See, that's complicated about Europe. You got so many countries, and the Balkans is also, very complex. Olof, Yeah. do you have something else to add to what we Yeah. said? Yeah, it's more an historical point of this is a modern map, but after the Iron Wall fell, about Gorbachev. He had a sort of appointment, and Yeltsin after him. The Western countries promised to Gorbachev, so the NATO shouldn't expand to the east. borders of Russia. There was a hard appointment made, and the European Union and the NATO broke that promise of they want Ukraine involved. Already is Romania part of the European Union, the NATO, and so that's very. Yeah, now we have Vladimir Putin. He was concerned about the NATO and the European Union at the side of the Russian border. And now it is escalating the last month so quickly. In December, there were the first news flashes about the situation. Beginning of December, I remember the 4th of December was the first from the Dutch broadcast that the Russians are preparing an invasion of Ukraine, and it's getting going to total war. I thought it won't happen. Yeah, that's what Says short.
since shortly I said that it should happen. It's and now, Monday they recognized the Lugansk and Donetsk as they give their sort of authority. So yeah, the whole Western countries made sort of panic mode. Well, oh, now it's going to happen, and I think Yeah, we see it that. should, and now it's happening. Yeah, Yeah. I hadn't thought it was so fast. It should happen. I think it can be happen later, but not so fast. Yeah, it was indeed. When we follow everything that they say on the news, it was a little bit surpriseful. But when I saw the buildup of the forces of the Russians and also that so-called military practice around the border here of the Ukraine, I know it would not take long. And now this is the Crimea. It's now invaded by the Russians. This area and this area, I believe. So here we have. Wait a minute. You see that blue thing over there? That's Ukraine. Yes. No. You see the cursor? Yeah. Yeah. So here we have Poland, and they said that most of the refugees will turn to Poland. I know that Hungary is preparing at the borders something, but let's say if we draw a line from here till here, that's a little bit where the action is going. Here and here is Donetsk and Lugansk and Metropolitol. Het is rustig vanavond, het is koud, hele koude wind. Komt zo dadelijk een dikke regenbui aan. Dus, Mariupol. En of de mensen uitgaan, weet ik niet. Misschien wat later vanavond, dat het wat drukker wordt als ze uitgaan. Donetsk en Luhansk. So, come on, make it a little bit more easy. Pannenkoekenkraampje is een goed idee inderdaad. Binnen het politienetwerk. Eentje is opnieuw gezet, slecht ontslagen. Die andere 17 hebben een dikke vingers gekregen, maar die zitten nog steeds in dienst. Ja, weet ik, maar dat is schandaal. Dat is natuurlijk heftig, weet je, want wij willen waarderen een demonstratie. En langzaam dat schandaal naar buiten, dat ligt nogal scheef van elkaar, hè. Maar nu hoor je niet. Fijne avond, Reis. Ja, je bent van harte welkom. Elke donderdagavond, normaal vanaf een uurtje of 6 uur verzamelen. 6:30 zijn de meesten er wel, 7 uur iets meer. En dan tot een uur of 8, soms 8:30 als het echt... The Russians are within Belarus so far and not leaving. And maybe with a westward movement. So I don't believe they suddenly moved out of. So I was actually trying to search where is Kiev in this way, because they also bombed Kiev. So here's the Ukraine, here is the Crimea, and we have this eastern region which is taken over by Russia now. So where is Kiev located in the Ukraine? In the center of Ukraine. So that means that the Russian really got far with their helicopters, because they were telling there were helicopters doing the bombing and the shooting. I also heard
on the Kiev live stream, I heard fighter jets. So there were definitely no helicopters, fighter jets or bombers, one of the two. Um, yeah, what will happen? What is the capacity, and what will the European forces do? What will the United States forces do? So therefore, I need to go to that other live stream, because yesterday I heard it about Ukraine, and I was really like this. I was so, yeah, it saddens me. Like, and then I saw the live stream of Putin, what he was saying, and it's really aggravating, because we want peace, no more war on our planet. And then how the audacity to say, yeah, we're going to demilitarize it. And what will be the influence of China? What will be the influence of the Turkish army? It's also a big army, because eventually it's all about that. So there are more threats to Europe when Russia starts a war to cope with. So hopefully it will end really soon, rather today than tomorrow. But in the other live stream, the convoy was passing train rails, yes, and then for miles, military equipment passed by, like tanks, replenish military vehicles, all sorts of things. So I'm going to try if I can find. Oké, even een updateje. Op dit moment in Den Haag staan er woedende Oekraïners bij de Russische ambassade. Eentje die staat met een bord: mijn vader moet naar het front. En nou kan ik niet meer scrollen op mijn tablet. Wat is dit dan? Ah, dan gaat iets... Even klauwen. Start talks with Putin. A group of parliamentarians insist all diplomatic options should be explored to stop the bloodshed. That's RT telling that, right? So, a group of Ukrainian MPs have called on their president to start negotiations with Moscow. Any further escalation of the ongoing conflict in Ukraine might... Nog een keertje. Dus er staat een vrouw te roepen bij de steeds groter wordende groep woedende Oekraïners in Den Haag op dit moment. Bij de Russische ambassade van mijn vader moet naar het front. Ze demonstreren tegen de Russische inval van buurland Oekraïne. Rusland begon donderdagochtend vroeg met een groot militair offensief in de Donbass-regio. Zowel Nederlanders als Oekraïners staan te demonstreren. Een van de aanwezige demonstranten is Karina. Haar familie komt uit het centrale deel van Oekraïne. En haar vader werd vanochtend opgeroepen om naar het front te trekken. Hij is naar het oosten vertrokken. Mijn moeder blijft thuis zolang het mogelijk is. Niemand vertrekt. Er is geen sprake van een vluchtpoging. We gaan ons land verdedigen. Emoties lopen hoog op. Dan nog een stukje over Karina en de vader. Sancties zijn onvoldoende. Die zijn vooral gericht op Russische elites om geldstromen te raken. Volgens Karina is dat niet genoeg. Wat we tot nu toe hebben gezien is dat de internationale gemeenschap wel het een en ander doet. Maar we vinden de sancties tegen Rusland nog steeds onvoldoende. Dat hoorden we vanmiddag ook uit een live. Duitsland en Frankrijk verstonden we niet, maar Engeland wel. Die zeiden dat ook. In Engeland. Nou, dan een paar quotejes van Rutte. Hoe de sancties eruit gaan zien, kan Rutte nog niet zeggen. Staat hierin. EU moet nog consensus erover bereiken.
En weer de herhaling dat we meer militaire en materieel binnen de landsgrenzen zullen zien verplaatsen van hot naar her. En dat heeft te maken met afspraken die binnen de NAVO zijn gemaakt. But what we see here over here, that is something to be proud of, you know? Yeah, definitely. We need to have more freedom. So this is also where I want to ask all Europeans in every European country to start with the support of a freedom convoy or a freedom spot. Yes, create your own freedom spot. Let me see. Olaf sent me something to watch, so I will also put that later on in the screen. But yeah, we need to start actions of freedom. So let me show this one Olaf sent. It's what's happening live now today. I try to find the images of yesterday where the freedom convoy was passing by a train full of military equipment, tanks, everything. Waiting for you in Veneta? Yeah, this is today. Now. I found you all on Facebook. Yes. And had to hunt you down. Right now. God bless you, Jeremy. Appreciate you for watching this. Who is this, Olaf? Idiot just said who is this broadcaster? It's Russia corn pop. It's today with Julius. Yes. I subscribed because he was live Corn pop streaming. was a bad dude. And he is part of the U.S. convoy. Oh, for sure. So Jamie, I don't know where he is. If we reach that. Oh, I thought, isn't he driving with the driver who wear a red hat, who is from the Oreo Express? Or are there two other guys? It's one of the participants. Corn. Okay. So I wish I could write in the chat with you guys, but I can't get to that menu. So yeah, Oreo Express I found also funny, but they are press, they are media, and they support where the convoy stands for, but they are a little bit in a neutral position and just showing, doing a report. I must say they had a really funny vibe. God, the left is watching these videos. The left that loves these mandates and loves the govern me more daddy stuff. So they are parked for now. Sean, those people in LA, so let me go to the RT Dutch. They watch you this live stream and sent they realize that it's a of the war in Ukraine. Hopefully, it's Dutch. It's in the Netherlands. It's not in the war zone. They were anti-government. Exactly. They anti-police, anti-government. Now they're running to the police to, they're not wearing a mask. Right. They're not doing this. Arrest them. They stood with Ottawa police when they were arresting protesters and whatnot. So I think it's in The Hague or in no. This looks like it's in Ukraine. It's in Ukraine. Moscow. No, it's Moscow. Yeah, it's in Moscow. Yeah, these are the Russians against the war. Yeah. It's Moscow, and they had a lot of police forces.
I saw in England, UK, London, they were protesting against the war in Ukraine. In Berlin, in Germany, they are protesting against war in the Ukraine. So yeah, many protests in Europe against the war, which is good. Thank you for everybody who was vouching for that. And why did it not give me the big screen? Okay, here we have the big screen. So a lot is happening, but it's good that we also see. Zo, onderwijl krijg ik een tip binnen van Geri, dankjewel. We gaan even luisteren naar Trudeau, maar dan degene die na hem komt, want die zegt hetzelfde, maar dan in het Engels. Ici, je suis accompagné aujourd'hui de la vice-première ministre Freeland et des ministres Joly et Anand. On est ici aujourd'hui pour parler de la situation en Ukraine. L'attaque injuste de Donetsk et de Russia and injustifiée. Canadians have fought Ukraine's international law on human rights. Oh, hij doet zelf ook een stukje Engels. Ability to Russia's reckless and dangerous soutenu par l'État. De plus, on interdit aux Canadiens de faire des achats de la dette souveraine russe. Et il sera interdit de participer à toute transaction financière avec les soi-disant États indépendants. Deze vrijdag staat de verwachte Eurojackpot op 44 miljoen. Pour soutenir l'OTAN sous l'opération Réassurance afin de favoriser la paix et la sécurité en Europe. Today, in light of Russia's reckless and dangerous military strike, we are imposing further severe sanctions. These sanctions will target 58